Hallo Hultingen. Gewoon heel nodig zeggen rein, ach voor me raam blijven in deze video. Hoe de mias, hoe is het mias, de first as a jet. Agus am italiano video kach mias, agus gewoon nog een beetje challenge die hou. Ach betekent hele kant in tramblijven, we zijn 4 deal show, agus bedu, well, en is niet, kan connection natuurlijk als je niet dash. Is jij toch, agus we zijn aan het houden, dus Hebridean Polka, agus daar rieden stuur zijn.